iedereen een hele fijne Valentijnsdag en ik hoop dat het een fantastische dag wordt. En ik hoop dat het allemaal goed komt met iedereen die ruzie heeft. En ja, nou, ik hoop dat mijn Valentijndag ook heel erg leuk wordt. Ik wens Marijn, mijn liefde, een hele leuke Valentijn. En, ja, ik hoop dat hij niet een ander meisje Valentijn ja, leuk vindt of zo. Of... Dat is fijn om met ballon. En ja, een halve minuut. Hey Raymond! Hallo! Wij wensen jou een hele fijne Valentijnsdag. En we hopen dat je in de vakantie ook komt. En veel plezier met Sophie. En ja. Ja, ik hoop dat je een leuke dag tegemoet gaat. En ja, gebruik in ieder geval een condoom. Ja, dat is best wel verstandig, anders krijg je HIV. Nou, kijk eens even aan, een dikke tuut van ons.